ga je een stukje voorlezen uit Het Schuwste Dier. Het gaat over honden. Bobo zuchtte. Voor honden beweegt tijd niet in een rechte lijn, maar in kleine en grote cirkels die in elkaar grijpen. Dag en nacht. Zomer, herfst, winter, lente, zomer. Slapen, wandelen, eten, kluiven, slapen, wandelen, spelen, slapen, wandelen, eten, spelen, slapen, wandelen, slapen. Buiten waaide het. Ik hoorde een tak van een boom ergens langs bewegen. Ik dacht tenminste dat het een tak was. Het zou ook iets anders kunnen zijn. Iets wat het geluid maakte dat leek op het geluid dat een tak zou maken.